Al 22 jaar speelt Cambuur de eerste oefenwedstrijd van het seizoen in DTD. En die traditie waard ek juste joen weer in ere houden. Een verslag van Frederik Wijma. DTD viert haar 75-jarig jubileum en hoopt op een soort publiek. Maar ze zijn wel een beetje benauwd van concurrentie van het WK. Ja, we hadden wel even voor inzetten en we hier even een berekening maken van of Nederland eerste werd. Dan zullen ze teruggaan op sneeuwt jong. Maar we hebben wel een biemer en scherm ingehuurd. Hier in Nederland jong wel voetbal die maanden, dan hier misschien nog 10 jaar ook wel een heel groot feest herkennen. Wielst Frankrijk en Duitsland op het WK onder tweede helft beginnen, zet Cambuur messcherp uiteen. Binnen 3 minuten is het al 2-0. Hier een goal van Oebele Skokker. En de groep is gretig, zo had trainer Henk de Jong al op de training vandaan. Het is heel enthousiast. We moeten soms oud-remmen. Juist op de training weer het heel wild. Toen ben ik op een gegeven moment gewoon stoppen, want ze knallen op kwam er. Dus we moesten rustig aan, maar die jongens is net normaal. De mooiste van de eerste helft is van Bartolomeo Ogbetje. Sien tweede en de tredde van Cambuur. En bij het skoft is het 5-0. Cambuur speelt het zonder verdediger Martijn van der Laan. Die maakt het na elke dag in kwarten de oerstap naar FC Grains. Bob Skepers is na een kwart avontuur bij FC Utrecht waarom in Ljouwert. Hij wil dit seizoen eindelijk strobrekken bij Cambuur. Ja, ik wil gewoon afdwingen dat ik links of rechts, maakt niet uit, maar dat ik gewoon dit seizoen 30 wedstrijden ga spelen. Dat is mijn doel. Het wordt uiteindelijk 5-0. Henk de Jong is wies met deze groep, al beseft hij wel dat er nog wat bij moet. Wij zijn heel blij met wat we hebben en misschien komen er nog een paar bij. Maar dit moet ook passen in ons ploegje, want dit is wel Cambuur voetbal. Hè?